Ja, dames en heren, we gaan snel verder met het personeel van de Boe en Vuurlicht zal een kopvuurtje doen. Luc Klaassen, Pierre Lucas. Vooral liever dan ook, want nu wel ook het drinken, dus we kunnen niet te lang wegblijven. Maar met deze eerste prinsen van ons, waar we natuurlijk nog even een walkje doen. Cas, ja, 14 jaar geleden stonden we al samen, niet hier in de rie, want toen ik moest horen, was toen al niet klaar. Maar we hebben toch wel een paar chique dagen gehad en we hebben wel gezien dat er echt prinsenbloed in die schuim. Dus dat is zo, die ooit zo'n grote prins voor eigenlijk geen verrassing. Net zoals dat kleine man is ook eigenlijk geen verrassing dat er dit jaar stuit waren, maar dat het er stuit zeker niet. Dus proficiat en maakt er zo'n seizoen van samen. En dan nog even een kort woordje Daan. Proficiat 11 jaar. Ja, toch ook wel knap dat door deze tien en door die hoogtes en dieptes dat nog steeds stuit. En dat zijn alleen maar complimenten waard. En ik vind het chic dat je hier samen de vastelavond hier in Oud-Geleen laat bloeien. De proficiat ervoor, die gaan we nu snel feliciteren. Kom ik het drinkenbuur opnemen en dan gaan we weer bloeien. Dankjewel. Dankjewel, lief, voor de rust. Dankjewel.